mensen, zondagmorgen. Maar we doen het ook op een andere keer. Het voordeel, als u het mag horen, dan hoeft u het niet per se 's ochtends te doen, maar ook andere keren. Ik neem het evangelie wat ze in de kerken vandaag lezen, waar u eventueel niet bij kunt zijn of in ieder geval nu er niet bij bent. Maar voordat ik u dat zeg ik u even waar we staan, omdat dit een hele mooie kerk is, die al 3 eeuwen bestaat. Wel, althans het klooster hier, wat hiernaast zit. De kerk is later helemaal weer omgebouwd enzovoort. Het is hier het klooster van de zusters Birgitinessen bij de Forstenberg in Uden. Die zijn genoemd naar de heilige Birgitta, een heilige uit de 12e eeuw, die nadat haar man overleden was, op reis ging naar het Heilig Land, in de schriften las en op een gegeven moment rond zich verzamelde een aantal om met haar een leven te leiden van toewijding aan God, de heilige Birgitta. Zij stichtte de zogenaamde orde van de Allerzaligste Zaligmaker, die dan ook de zusters ervan, althans al eeuwenlang, Birgitinessen worden genoemd naar die heilige Birgitta. De heilige Birgitta had een andere naam. Gemeenschap van de Allerzaligste Zaligmaker. En ze lieten hun zusters ook dat even zien in hun kleding. Een band, en hier een kruisband. Als het ware, dat is de doornenkroon van Christus. Weet hoe hij je koning is, hoe kostbaar hij jou vindt, want je ziet het, wat hem allemaal gekost heeft. En daarom ook dat kruismotief bij de sluier, of de houten knoop om de wijde mantel vast te maken, als het ware vertegenwoordigt het kruishout van Jezus. Wij zouden tegenwoordig zeggen, we dragen een kruisje, of niet per se, maar het kan, want we horen bij Jezus die van ons houdt en van wie we mogen houden. En van wie we ook verwachten dat hij komt. Dat hij echt komt. Niet van kom, hij komt toch niet, dat is het niet. Wij zijn in de Advent, de 2e zondag, en we horen in het evangelie hoe we worden opgeroepen en gewezenwerkt op degene die komt. En dat doen we aan de hand van het evangelie. Begin van het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Begin van de blijde boodschap van Jezus Christus, de Zoon van God. Zoals er geschreven staat bij de profeet Jesaja: zie, ik zend mijn bode voor u uit, die voor u de weg zal banen. Een stem van iemand die roept in de woestijn: bereid de weg van de Heer, maak zijn paden recht. Zo trad Johannes de Doper op in de woestijn en doopte. Hij preekt een doopsel van bekering tot vergiffenis van de zonden. Heel de landstreek Judea en alle inwoners van Jeruzalem trokken naar hem uit en lieten zich door hem dopen in de rivier de Jordaan, terwijl zij hun zonden beleden. Johannes ging gekleed in kameelhaar, met een leren gordel om zijn lendenen. Hij at sprinkhanen en wilde honing. En hij preekte: na mij komt een die sterker is dan ik. En ik ben niet waardig mij te bukken en de riem van zijn sandalen zelfs los te maken. Ik heb u gedoopt met water, maar hij zal u dopen met de Heilige Geest. Hij zal u dopen met de Heilige Geest. Dat wil zeggen, Jezus doopt met de Heilige Geest. En als u bent gedoopt, dan wordt daar gezegd: u bent gedoopt in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. In de Heilige Geest van liefde tussen Vader en Zoon. Daarin bent u gedoopt. Ik mag wel zeggen, ingedoopt, ondergedompeld. En we komen er weer uit. Het water kan betekenen, we zijn schoongewassen. Het water kan ook betekenen, als er storm is, een grote vloed, vloedgolven,
Dat we daaruit onttrokken worden, omdat we weten van wie we zijn. Van wie we zijn. En dat er één is die in ons leeft. De Heilige Geest doet het meeste werk. Hij zal u dopen met zijn eigen Heilige Geest van liefde. Wees er blij mee. Leef op een niveau van het doopsel. Leef op een niveau van de communie die u dan mag ontvangen. Johannes de Doper gaat het over. We zijn in de Advent. Dat betekent komst van de Heer. Pas over 2 weken, 4e Advent, en dan nog een paar dagen, dan is het de geboorte. Is het de menswording van Gods Zoon. Jezus wordt geboren. God onder ons, met ons. Dat God naar ons toe komt. En dat hij naar ons toe komt met een naam die de hemel heeft gezegd en die Maria en Jozef ook kennen. God redt. Dit kind is reddend. Niet zomaar een kind, niet zomaar iets interessants of iets nieuws. Nee, dit maakt alles nieuw. Sinds Jezus is het anders. Vandaar dat we ook bijvoorbeeld, als we binnenkort weer nieuwjaar hebben, dan zeggen we dat het het jaar 2021 van het jaar des Heren. Zoveel jaar na de geboorte van Jezus. Als Jezus komt is het anders. Maar iedere keer moet je niet vergeten dat hij ook nog komende is. Het is niet allemaal al gebeurd. Het is niet allemaal 2021 jaar gebeurd. Maar het gebeurt nog steeds en het neemt ons mee. Die Heilige Geest van liefde die in ons is, die mag ons verder dragen. Ook vergeven om verder te geven. Johannes de Doper is daar in de woestijn. Het moet een beetje een tijd zijn van een woestijn. Een woestijn zoals we dat soms ook hebben meegemaakt in de coronatijden. Heel vaak mochten dingen niet. Het was soms een woestijn voor mensen. Hoe komen we er doorheen? Soms is de woestijn ook een plek van even tot bezinning komen. Even weg van de druk. Nee, even blijven zitten, even blijven nadenken. Hoe gaat het nou verder? Wie komt? Komt er nog wat? En als ik dood ben, hoe gaat het dan verder? Ben ik dan alleen maar met de ogen dicht enzovoort en dat was het? Even nadenken, hij komt. Hij komt. Mens als wij. En hij wil ons meenemen naar zijn rijk. Johannes de Doper is in de woestijn. En als je leerling van Jezus moet worden, is het niet alleen dat je leert, maar je moet ook veel afleren. Je moet je soms ook versterven. Niet dingen doen die allemaal bij je opkomen, maar luister, je leven misschien een beetje veranderen. Een beetje bekeren, een beetje omkeren naar de horizon, dat de zon weer mag opgaan. Zoals Kerstmis begint, wanneer de dagen alweer langer worden. Kijk met Johannes. Johannes zelf is een voorbeeld van wat hij preekt. Hij staat er niet chic op of modieus op de laatste mode. Dat heeft hij helemaal niet. Hij staat er een beetje raar op. Maar hij zegt, ik wijs u op één die sterker is bij al mijn preken van boete. Er komt één die u doopt met de geest van liefde. Laat hem komen. Kom, Heer Jezus, kom. Dat is het laatste zinnetje van de Heilige Schrift. Kom, Heer Jezus, zo kunt u verlangen naar hem eens en u onderweg al naar de communie. Heer, ik ben niet waardig, maar uw woord is gesproken, dat is mij genoeg. Ik wens u een goede aandacht, een goed nadenken over dat Jezus komt en laat hem in uw hart toe, laat hem komen. Dat is een zalig nieuwjaar. Dat betekent een nieuwjaar dat ons zalig is. Amen.